because I helped her. Op een dag zal diegene tegen jou zeggen, die zuster daar is zo voorspoedig omdat ik haar ooit Your ministry's doing well because I was there. Je bediening gaat goed omdat ik ooit daar was. I helped you. Ik heb jou geholpen. You don't need that. God will share His glory with people. Je hebt dat niet nodig, want God deelt zijn glorie niet met mensen. But the moment that you understood who God is, Maar op het moment dat jij begrijpt wie God is, you come to understand who you are. dan zul je begrijpen wie je bent. And when you understand who you are, En op het moment dat je begrijpt wie je bent, you know what you are carrying. dan zul je weten wat je draagt. You know what you are pregnant Dan of. zul je weten wat je zwanger van When you bent. are pregnant, Als je zwanger bent, you may not know, not see at the face of the child. dan kan het zo zijn dat je het gezicht van het kind nog niet hebt gezien. But you may not know if it's a boy or a girl. Het kan zo zijn dat je niet weet of het nog een jongen is But of een one thing meisje. you know Maar één ding wat je weet, is that you're carrying a baby. is dat je een kind draagt. And the time will tell En de tijd zal vertellen where it's going to end. waar het zal eindigen. But unfortunately, Maar jammer genoeg, many Christians vele christenen don't really know the end. weten echt het einde. And the end was not good. Het einde is niet goed. Because it didn't give birth to what they were carrying. Want je hebt niet gebaard wat je droeg. Somewhere on the road, En ergens op het pad they lost it. hebben ze het verloren. If you lose your diamonds, Als je diamanten verliest, you will search for it. dan zul je daar op zoek Because gaan. it's very important to Want het you. is heel belangrijk voor jou. If you don't search for it, Als je daar niet op zoek naar don't gaat, you never understood that you had a precious thing. dan heb je nooit begrepen dat je iets kostbaars hebt. And somebody has to come and teach you that a Dan person was moet very iemand jou dat komen leren precious. dat het heel kostbaar was. We have to understand that we youth who are living in a season Wij jeugd moeten begrijpen dat wij leven in een seizoen. that something is burning Dat iets brandt and there's something moving. en iets beweegt. We have to understand Wij moeten begrijpen that it doesn't matter dat het niet uitmaakt. if you cannot explain what you are feeling, Als je niet kan uitleggen wat je voelt. or you cannot put on paper what you are feeling, Als je niet op papier kan zetten wat je voelt. or you don't even know how to behave yourself. Of als je zelf niet eens weet hoe je zelf moet The gedragen. only thing that you have to understand Het enige wat je moet begrijpen is you are pregnant. is dat je zwanger And bent. when you know that you are pregnant, En als je weet dat je zwanger bent, you take care good of yourself. dan zul je goed voor jezelf zorgen. Because every sin that you swallow Want elke zonde die je slikt, and also attach it with the baby. dat raakt de baby ook. Every strange behavior Elke slechte gedrag is touched with the baby. heeft ook effect op dat kind. And if the baby is not growing the way it should, En als dat kind, of als de baby niet groeit zoals het moet groeien, even though you think that everything is well in your Christianity, als denk je dat alles goed is in je christelijke leven, when you're going to give birth wanneer je gaat uitbaren and see that your child just have like 3 fingers, en wanneer je ziet dat je kind 3 vingers heeft, your baby is misformed, je baby misvormd is, don't ask yourself, stel jezelf dan niet de vraag, you did it. jij hebt het zelf gedaan. Because you should understood Want je moet begrijpen that you will carry something very important, dat je iets heel belangrijks draagt that you should take care of it. en dat je daar heel goed voor moet We zorgen. have to leave a footprint on earth. Wij moeten een voetafdruk laten op You de cannot aarde. die and not leave a legacy. Je kan niet sterven zonder iets achter te laten. I cannot die without leaving something of me. Ik kan niet sterven zonder dat ik iets achterlaat. Because if I don't leave something of me, I will die today and people will cry, but tomorrow they will laugh because they forget about me. En als ik niks achterlaat, dan zullen mensen vandaag om mij huilen dat ik dood ben. Maar de volgende dag zullen ze lachen. Waarom? Want ik heb niks achtergelaten. Because I didn't leave any legacy. Omdat ik niks heb achtergelaten. But when I leave something behind, Maar als ik iets achterlaat, the thing will speak for me. dan zal datgene voor mij We spreken. have to understand that we are married. We moeten begrijpen dat wij maar lief And what we are carrying is very en important. wat wij dragen is heel And the belangrijk. moment that we give birth to what we are En carrying, op het moment dat we uitvaren wat we wij will dragen, change the history of dan mankind. zullen wij de geschiedenis van de mensheid We veranderen. will change our generation. Wij zullen onze generatie We will veranderen. bring the breakthrough in the nation. Wij zullen een doorbraak brengen in de natie. Because we're going to give birth to a Jesus. Want wij zullen
geslacht. in her generation. In haar generatie. We Christians, Wij we christenen. are carrying something We dragen that iets. has to bring, Dat iets moet brengen. opwekking. Dat een opwekking moet brengen. Opwekking. Een opwekking. In het Engels. Revival. Thank you, people. We have to bring revival. Wij moeten een opwekking brengen. That's why people may not understand what we are carrying.